Goedenavond en groetjes uit Eindhoven. Dit is Romilo, ik kom uit de Filipijnen. En vanavond ga ik een lekker en snel visgerecht maken. De recipe heet paksiw. Gemaakt op basis van saus van azijn, zout, peper en uien. Het is vergelijkbaar aan de Spaanse gerecht pescado encebollado. Het verschil is dat voor dit gerecht gaan we geen roerbak maken. We gaan gewoon alle de ingrediënten toevoegen en laten koken binnen ongeveer 10 tot 15 minuten. Snel en makkelijk. We gaan beginnen. Pescado encebollado. En deze zijn ingrediënten. Ongeveer 800 kilo van vis. Maakt niet uit welke vis. Filet kan ook. 2 uiens en een klein gember. Alleen om de geur van de vis te neutraliseren. Optioneel is een knoflook. Azijn, zout en peper. Heel eenvoudig. We gaan gewoon alle de ingrediënten toevoegen tegelijkertijd. Hoeft niet netjes zijn. En we toevoegen de gember, de uien. Gewoon of de vis, op onder kan ook. Daarna we gaan toevoegen de azijn. Ongeveer of circa half kop. Of in Nederland noemen we dat 125 milliliter. We hebben natuurlijk zout nodig. Hoeveel? Gewoon half tot 3/4 lepel. En vers gemaalde peper. Op eigen smaak. Deksel aan en de vuur. Eerst met hoge vuur. En daarna, als het begint te koken, kunnen we de vuur lager maken. Ongeveer 5 minuten begint te koken. En nu kunnen we als optie die groene peper of chilipeper toevoegen. En olie. Olie is goed te combineren met azijn. Dat is een perfecte huwelijk van smaak. En na 10 minuten tot 12 hebben we een gerecht. Paksiw. En het is best gegeten met witte rijst en pilsje. Of rosé. Dat was onze gerecht. Paksiw. Makkelijk, eenvoudig en snel. Tot volgende keer. Dankjewel.